Lieve Volare-klant, welkom. Ik wil u vandaag wat laten zien van Jozef Ripkoff, wat ik heb binnengekregen. Weer een hele mooie collectie is er samengesteld. Ik heb hier het welbekende Ripkoff-jurkje met een hele mooie twist in de taille. Mooi getailleerd, de V-hals, wat altijd zo mooi afkleedt en netjes staat. Mooi gedrapeerd, zoals u gewend bent. Zomersjurkje, wat altijd mooi afkleedt. Dan heb ik hier een hele mooie blouse. Ook met de V-hals. Plooitjes op de rug. Hele gave mouwen. En dat kan heel leuk gecombineerd worden. Op zo'n wijde broek. Zit daar helemaal mee lopen. Hartstikke leuk. Lekker zomers. Vlot. Heel mooi aan te trekken. Valt altijd ruim. Altijd een maat kleiner bestellen. Mocht u dat willen doen op de webshop. Maat kleiner dan u normaal gesproken draagt. Maar zo'n blouse is natuurlijk ook hartstikke gaaf op een gewone pantoon. Dit hoeft niet op een Ripkoff. Dat kan ook gewoon op een jeans. Heeft u ook een hele mooie blouse. Dan heb ik hier een hele gave zwarte broek. Met ringetjes aan de onderkant. En om dat af te maken. Kan natuurlijk met die witte blouse die ik net in de handen had. Maar het is ook heel gaaf om deze erop te doen. Dan ziet u ook weer hier dat die ringetjes weer terugkomen aan de zijkant van het pand. Het heeft ook weer die V-hals en die ringetjes komen ook daar weer terug. Eén mooi geheel. Maar, mocht u nou geen zwart willen en zeggen van nou ik wil toch wat anders. Hoe mooi is dit? Dat donkerblauw op zo'n zwarte broek. Is ook prachtig. Deze is ook natuurlijk weer van Ripkoff. En een mooie strik. Mooi detail op de buik. Voor degene die zegt, ik wil hem wat wijder, is deze er ook. En komt dat zwart ook weer terug hier in de kraag. Kan wat open, kan iets omhoog. Ook altijd een hele gave top, heel erg gewild. En het is gewoon ook weer met een hele mooie mouw. Die valt een beetje open. Dan heb ik een top. Te dragen voor onder een vestje, maar zomers ook gewoon heel erg leuk als het heel erg warm is. Gewoon zonder vestje. Het vest van Ripkoff, die er ook weer in zit nu, dat is deze. Kun je dus onderdragen. Valt ook ruim, heeft zakken, plooi op de achterkant. En zo heeft u een hele mooie twin set. Dat kan gedragen worden op zo'n hele gave broek, met de bloem. Ook weer altijd een maat kleiner pakken dan dat u normaal gesproken draagt. Dat geldt alleen voor de broek. Dan heb ik deze. Een hele gave tuniek. Die valt wat langer aan de achterkant. Aan de voorkant valt hij iets korter. Heeft laagjes. Ook weer die V-hals. Er zit een mooie mouw in. Het is met een donkerblauw is het afgewerkt. Dus dat hoort eigenlijk op een donkerblauwe broek op een witte jeans. Of op een donkerblauwe jeans. Maar dat hoeft natuurlijk niet alleen op een jeansbroek gedragen te worden. Van diezelfde print, in donkerblauw, is dit mooie jurkje. Mocht u nou straks lekker gezellig uit eten gaan wanneer het weer mag. Dan is het natuurlijk weer super om je leuk aan te kleden. Dan hebben we allemaal wel weer zin in. Die voelt je toch anders als je er weer leuk uitziet. Dan is dit een heel gaaf jurkje. Mooi van lijn. Een hele sportieve, effe blauwe tuniek blouse. Mooi afgezet met een knoopje. Ook weer die V-hals. Kun je ook open en dicht. Dit is weer een andere variant op die tuniek blouse. Met een hele mooie gevlamde bloem. En wat hierin zit, een mooi glittertje. Wij vrouwen houden van glittertjes toch? Mag best wel een beetje jeu aangeven. Dan heb ik hier een hele mooie top. En die top die is gewoon heel gaaf doordat hij een hele mooie halslijn heeft. Een beetje die boothals, kort mouwtje. Hartstikke leuk op een broek. Maar hij is ook mooi op een rok. Als het zomerse weer komt of als we weer mogen gaan shinen lekker in het buitenland. Dan heb ik hier een heel mooi jurkje. Prachtig van kleur. Een beetje off-shoulder kunt u hem dragen. Kort mouwtje, klein beetje transparant.
het mouwtje. En een hele mooie lijn. Er zitten prachtige kleuren in. En voor degene die dit heel goed kan hebben, is het een prachtig jurk. Ik zou hem niet in de te grote mate nemen. Dan is hier een hele gave jurk. Dat is echt een lange. Mooi gedrapeerd. Met een ritsje. Kijk, hij valt hier wel iets korter. En dan loopt hij lang aan de achterkant. Hele elegante jurk. Mooi met een hakje. Dan heb ik hier de donkerblauwe broek. Donkerblauwe broek van Ripkopf. En het leuke ervan is de onderkant. Hij is afgezet met zo'n bandje. En deze kan dus gecombineerd worden met zo'n top. Of met deze top. Maar hetgene wat ik aan heb, dat is de twin set van Ripkopf. Die heeft een capuchonnetje en een hemdje. En die is gewoon lekker te dragen, nonchalant, tunneltje zit erin. En het fijne is, het capuchonnetje, vaak heb je met het capuchonnetje last als je je jas aantrekt. Bij deze is het niet het geval, want hij is heel, heel dunnetjes, dus je jas kan er gewoon overheen. Heerlijk te dragen en ik draag hem hier gewoon op jeans van Cambio. Kortom, we hebben heel veel mooie stukjes. En als u dat nog een keertje wilt bekijken, dan kunt u ook kijken in www.polarenwebshop.nl. Is het te bestellen, u kunt het afhalen, we kunnen het bezorgen. Mocht u vragen hebben erover, bel me gerust. Geeft helemaal niks, mijn telefoon staat doorgeschakeld. Dus de Volare telefoon is altijd te bereiken. Nogmaals, tot ziens en ik hoop dat u van deze, toch even een stukje genoten hebt van deze nieuwe spulletjes.